De Siciliano Rosso wordt medium gebrand. Medium donker. Want dat doet men in Sicilië. De Siciliaanse koffie is anders dan gewoon Italiaans te noemen. Omdat die ook kouder gedronken wordt, worden de machines daar ook wat minder heet afgesteld. En dat heeft weer invloed op de smaak en zo willen de Italianen het. Wij Nederlanders drinken hem graag heet. Althans, we maken hem heet en drinken hem ook tamelijk heet. Nou, dat kan. Het is een koffie met een hele volle smaak. Die komt uit de landen Colombia, Costa Rica, El Salvador. Dus voornamelijk Midden-Amerika en een stukje uit Brazilië. Zo, tjee, laat die crèmelagers klimmen zeg. En er is die hard aan bezig. Dit heet dan een tostatura media scura. Dat is een branding medium donker. Nou, het resultaat van Arabica zie je meteen de wat grijzere tint. Geen roodbruine vlakken erin. En we gaan hem proeven. Ik heb echt zin. Bij mij blijft hij het doen, ik hoop bij u ook. Zo mooi. Toffee chocoladeachtig. Niets bitters en niets zuurs. En zo wil ik het.